Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Treurige beelden vandaag in de extra van het Rode Kruisgebouw in Suffisant. Daar woedde onlangs een hevige brand. Het gebouw wordt al meer dan 100 jaar door het Rode Kruis gebruikt. De organisatie zegt druk bezig te zijn om al het werk weer op te pakken. Maar de voedseldistributie is even stil komen te liggen. Zo zijn 250 voedselpakketten tijdens de brand verwoest, maar ook veel spullen van het Rode Kruis zelf. De brandweer heeft nog niet kunnen bepalen waardoor de brand is ontstaan. Het luxe Santa Barbara Beach & Golf Resort heeft gisteren ontslag aangevraagd voor een groot deel van het personeel. In totaal gaat het om ongeveer 300 mensen. Het hotel zegt tussen de 12 en 18 maanden dicht te gaan. Door de coronacrisis zijn er al bijna 3 maanden nauwelijks toeristen. Daardoor hebben veel hotels op Curaçao het financieel erg moeilijk. Santa Barbara is de eerste van de grote hotels die massa-ontslag aanvraagt. Onze kusten zullen ook de komende periode goed beschermd worden. De kustwacht heeft namelijk bekendgemaakt voorlopig door te gaan met patrouilleren rondom Aruba, Bonaire en Curaçao. Dat gebeurt in samenwerking met Defensie. De uitgebreide grensbewaking is met name ingezet om te voorkomen dat ongedocumenteerden aan land komen. Volgens de kustwacht kunnen die namelijk met het coronavirus besmet zijn. De rechtbank heeft gisteren een zaak uitgesteld tegen een echtpaar dat wordt beschuldigd van diefstal. Het gaat om 6 verschillende diefstallen van onder meer geld, tv's, elektronische apparatuur en computers. In december 2018 werd de man van het stel door de politie beschoten. Hij werd geraakt in zijn arm en moest vanwege een infectie later een deel van zijn arm laten amputeren. De man zelf ontkent dat hij bezig was met een inbraak toen de politie op hem schoot. Zijn gezondheidssituatie is volgens de rechter echter nog steeds niet stabiel. De zaak wordt nu behandeld op 7 augustus. Ministers Kenneth Gijsberta, Steven Martina en Armin Conquet hebben gisteren om tafel gezeten met vertegenwoordigers van vakbonden die de Curaçaose ambtenaren vertegenwoordigen. In het gebouw van de APVO is gesproken over verschillende voorstellen om de arbeidsvoorwaarden van de ambtenaren met 12,5% te korten. Uiteindelijk is afgesproken een commissie op te richten die een definitief standpunt hierover gaat innemen. De scholen zijn weer open in het nieuwe normaal en dat betekent meer aandacht voor sociale afstand en voor hygiënemaatregelen. Niet alle leerlingen waren blij dat ze weer naar school toe konden. Sommigen hebben erover geklaagd dat ze eigenlijk nauwelijks les kregen en vooral in de klas moesten zitten wachten tot de les was afgelopen. Het is te hopen dat ook in het nieuwe normaal alle leerlingen weer snel gewoon onderwijs kunnen krijgen. Nederland heeft $66.000 beschikbaar gesteld voor media in Caribisch Nederland. De Nederlandse minister Arie Slob biedt een eenmalige uitkering aan. Die is bedoeld voor de kranten en radio- en televisiestations in Bonaire, Saba en Statia die nieuws brengen over de eilanden en ervaren dat ze door de coronacrisis minder inkomsten krijgen. Die media kunnen voor 5 juni een aanvraag indienen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.